Het PNM-hoes wordt mede mogelijk gemaakt door Balance, Jumbo Panningen, Blue Moments, Vorkmeer, Lenzenadvies, Switch Helden, Vaassen Tuincentrum, Popplaza Pelemaas en Bongers Beeld, Licht en Geluid. Live vanuit Switch is dit het PNM-hoes. Samen in actie voor Kika en Wensambulance Limburg. Want naast mij staat de artiest Marinho. En die is volgens mij al net even bij Switch geweest. Hè? Ja. En er is een wens. Je hebt een wens binnen laten komen. En het heeft misschien ook wel met die poster te maken. Maar leg even uit wat die wens was. Ja, nou, we hebben voor de voorstellingen 20 december aanstaande in Dok 6 in Panningen, is er een wens van iemand uit het publiek gekomen. En die wens, ja, daar kan ik nu nog niet te veel over zeggen, want die gaat pas zaterdag in vervulling. Maar Bakkerij Op de Beek, die gaat daar een deel van opvullen. Zij gaan namelijk iets heel speciaals bakken voor die persoon in het publiek. En omdat wij dat zo tof vonden dat Bakkerij Op de Beek dit ging doen samen met de jongeren, dachten we gaan de jongeren die deze wens in vervulling laten gaan, die gaan wij een speciaal cadeautje aanbieden. Dat maakt het wel spannend, hè? Want dan weten we nog niet wat die wens precies inhoudt. Die wens die heeft iets te maken met een hele lekkere wafel. Oké, maar straks komen wij dus hier binnen, maar dat zijn speciale werknemers, geloof ik, hè? Ja, het zijn jongeren met een beperking die dag in dag uit hun ziel en zaligheid leggen in het bakken van de lekkerste producten. Ik heb daar zelf ook altijd, ieder jaar kom ik daar met kerst, krijg ik lekkere wafels, kan ik daar kopen. En ze zijn echt lekker. Maar daarom dat we ze dit jaar ook gevraagd hebben van zouden jullie een wens in vervulling kunnen laten gaan van een van onze mensen uit het publiek die nog van helemaal niks weten en dat wilden ze graag. Dus dit komt echt vanuit de bakkerij zelf. Wat heb je van poster in de hand? Ja, dit is de poster van de voorstellingen Kerstpiedig. Dus die gaan we dadelijk ook afgeven aan ze, want ze mogen allemaal komen kijken naar de voorstelling. Ook omdat hun producten daar zijn. Dus dat gaan we ze geven. Plus we gaan nog een extra cadeautje voor tijdens de carnaval. Tijdens de vastelovend gaan we ze geven. Oké. Als het goed is hebben ze nu zo ongeveer pauze. Want eerder mochten we ze niet storen. We gaan kijken of dat ook het geval is. We gaan naar binnen. Ja, laten we het doen. Spannend. Ja. Het ruikt hier meteen lekker. Ja, lekker hè. Even kijken. Zijn we hier aan het goede adres? Hallo. Als het goed is, hebben jullie pauze, hè? Ja. Wat zijn jullie aan het maken? Ja. Wat zijn jullie aan het maken? Ik maak het boven een hakje maken. Een boven hakje. En ik maak de kikkerwerken aanvassen. En dan pakken. Wat lijkt het me lekker om hier te werken, waar het altijd lekker ruikt. Ja, dat klopt. Heerlijk, hè? We hebben brood, kerstbrood, mama de brood. Dat is goed. Kerstbrood, alles. Ja. Ja. En suikerbrood. En wie is hier nou de baas? Iedereen wijst deze meneer aan. Hallo. Wat denkt u dat wij hier komen doen? Ik denk dat jullie een flinke bestelling komen doen. Wij komen een flinke bestelling doen. Zijn jullie daar klaar voor? Nee? Bent u er niet klaar voor? Nou, ik zal jullie vertellen, wij moeten toevallig morgen een flyer maken voor het glazen huis. Kijk eens. Volgens mij is het ook van jullie, of niet? Ja, zeker. Die moeten we morgen gaan maken. Heerlijk. 5 En mocht het dan 5 ook Grumelen Fly? Ook? Grumelen? Hey, ik zie er links buiten van de veteranen van Panningen. Ja, dat klopt. Ja. En het man met een geweldig schot. Ja, weet ik. Ja, onvoorstelbaar. Heel goed brood bakken. Kan heel goed brood bakken. Wat is zo'n specialiteit? Van alles. Van alles. Alle markten thuis. Ja. Maar de bakkerij heeft ook een verrassing, hè? Voor de bakkers hier. Ja. Kunt u dat zeggen, wat die verrassing is? Want die verrassing is al een klein beetje naar binnen gekomen hier. Gaat dat toevallig over het Rode Kruisbal? Ja, ik weet niet. Helaas niet. Ja, ik zie toch een knikje. Van vorige week.
Jullie doen zoveel goede dingen, dat is niet meer bij te houden geloof ik. Maar het heeft ermee te maken dat daar een artiest staat die speciaal voor jullie gaat optreden. Ja, dat had ik begrepen, ja. En als ik het goed heb begrepen, gaat die artiest ook op het Rode Kruisbal spelen. Kijk. Carnavalsbal, waar wij al jaren flyer voor maken. Oké, dus jullie maken flyer voor het Rode Kruisbal. En deze artiest, dat is een hele goede artiest, hè, want die gaat... Die, Hij had er daar bij zich, zei ze. zei die dat? Ja, zeker. Ja, jongens, wij als met Kerstbiedig Gigot iets heel speciaals doen aanstaande zaterdag voor de voorstellingen. En daar zijn wij ontzettend blij mee. En daarvoor komen wij samen ook met de muziek, komen wij op het Rode Kruisbal om samen, ook met Kai, muziek voor jullie te maken. Baas. Is dat de baas? Ja, niet de echte baas, maar... Soort man in de rest. Zo, mannen zo. Jongens, ik wil eens horen hoe bakkers enthousiast kunnen zijn als ze dat te horen krijgen. 25 euro is er entree of wat is het? Ja, nee, ik denk 24 stuks flyer, toch? Daar worden al stukken flyer besteld. En jongens, zijn jullie enthousiast? Leuk, jongens. Hey, en nu die toch hier is, zou die misschien toch ook een klein beetje voor jullie kunnen zingen, toch? Zullen we een klein stukje samen zingen? Een vastelovensliedje? Hallo, hallo en het is weer vastelovend. We kregen nou weer een fijne tijd. Zet alles zeg maar even op een kastje. Heb toch maling aan de driet. Hey! En het is weer tijd en we gaan weer pieren waren. Gelijk meer aan de vulstig wie het neemt. En hersennemers aan die ermke hangen. Pak bakjes als Frits. Zullen we gewoon storen met de Polonaise met z'n allen? En vasteloven, vasteloven. Singelen, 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 singelen. Ja, kijk eens nog iets. Vasteloven, vasteloven. Nou jongens, wat gezelligheid toch? Elke week carnaval. Het is elke week carnaval. Vasteloven, 3 dagen rijsten. En we houden op de kisten dat het vasteloven is. Singelen, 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 singelen. Dus onder het Rode Kruisbal. Ja, het is hartstikke leuk om aan deze actie mee te doen. Maar het is nog veel leuker, Nick, om op locatie te zijn. Terug naar jou.